Ik ga eerlijk zijn, hij verbaast me. Ik dacht dat een ruiter eigenlijk een chipsvreter mocht zijn als zijn paard maar fit was. Maar het is toch straf, hè, dat je dat denkt, want hoe meer je weegt, hoe moeilijker volgens mij het voor dat paard is om te springen. Dus ik denk dat gewicht toch ook wel een belangrijke factor is. Ik heb daar een andere theorie over, maar die is eerder wetenschappelijk onderbouwd. Hoe dikker je bent, hoe harder het paard je er wil afsmijten en hoe hoger het gaat springen. Denk daar eens over na. Als jij dus in mijn nek zou zitten en ik moet springen en jij weegt dus 5 kilo minder, dan spring ik toch hoger. En jij bent een paard sinds wanneer? Ik ben een hengst. Een hengst. Terug naar het sporttechnische gedeelte van het programma. Misschien heeft hij enige affiniteit met golfen, want uiteindelijk weten we dat polo ook met een stok is op een paard. Ja, Wesley, mooie vergelijking, polo en golf. Maar 12 meter, eerste poging. Alleen dat golf zonder paard wordt gespeeld, met een veel kleinere bal dan polo. Ook niet twee ploegen met meerdere mannen op een paard. Maar knappe vergelijking, Wesley. Draagt een onderbroek van Björn Borg, de tennislegende. Het is wel knap natuurlijk als je na een prachtige carrière met trofeeën, Wesley, om dan een eigen onderbroek te krijgen. Mm-hmm. Eigenlijk is het een klein hiaat in je palmares. Geen eigen onderbroek. Jawel, ik heb wel een eigen onderbroek. Ik mag het hopen en ik denk dat je er maar één hebt. Ofwel is het dat het hier niet goed verlucht is. En Jos, die blijft serieus tempo roeien. Jos is 26 jaar, Wesley. Ja. Nu, eerlijk, Jos vind ik eerder een naam voor mensen vanaf 45. Maar snap je wat ik bedoel? Louis, dat zijn zo oude namen voor jonge mensen. Wesley, dat vind ik tijdloos. Echt waar, of dat nu 1800 is of 2900, zal altijd fout klinken. Toch? Het is niet de eerste die wat problemen heeft om die bench correct neer te zetten. Dat is toch wel belangrijk, je positie. Je gaat ook niet van achter op zijn paard zitten, maar mooi in het midden. Dat is hetzelfde hier. Nog een dikke kilometer te gaan voor Jos Verlooy. Hij fietst met één hand en zit constant aan die hendel. Ik heb gehoord hij ook aan ruiteren en zijn boekhouding tegelijk doen op de laptop. Dat is Jos Verlooy. Ik vraag me af of dat hij eigenlijk, als hij op zijn paard zo... dat dat ook voor hem zo'n inspanning is, fysieke inspanning. Want voor dat paard moet dat toch enorm belastend zijn. Eerlijk, die gaat gewoon op dat paard zitten en die geeft daar een saflet op en dat paard doet wat moet doen. Maar toch veel, veel bewondering voor Jos Verlooy en de ruitersport. Het straffe is dat deze man nog maar één keer in zijn carrière heeft verloren. 29 kampen gehad en daarvan 20 met KO. Hij heeft dus al 20 mensen KO geklopt. Dat zijn er 5 meer dan ik. Ik ben zeer, zeer onder de indruk van deze kerels als die in de ring staan. Mensen zouden denken, zo 3-4 minuutjes met de handen omhoog, maar je moet het maar eens doen. Hè. Dan heb je de dag nadien overal pijn, spierpijn van dat in een onnatuurlijke houding voor ons toch die dekking te verzorgen. Ik heb gehoord dat jij als voetballer, toen je nog vrijgezel was, ook een goede dekking had. Ja. En ik heb het over je verzekering. Wesley, waterschade kan altijd voorkomen. Terug naar Riyad. Eerlijk, Wes, ik had hier meer verwacht van deze titaan. Ja, maar goed, Pedro. Het is ook zo dat Monkey Bars ooit is gehoord dat het een soort omgekeerde weegschaal is. Dus dat is niet evident. Ooit is gehoord. Ik heb dat gezegd. In het eerste seizoen. Op den duur gaat u eigen wel moeten uitvinden. Je kunt niet op mijn schouders blijven staan. Hè? En zoals zoveel, het is altijd leuk om te beginnen te roeien. En na een paar honderd meter besef je, wat is dit toch zwaar. Beetje zoals het huwelijk. Is gewend om hoofden uit rompen te trekken. En dat zie je, want trekt hier bijna de stengel uit de roeimachine. 140. Hier. Slaat even zijn aderen open, zodat er extra bloed door kan pompen. Niet te schatten. Gaat hij voor gaat het dat lukken, containerrecord? Kan dit technisch gezien? Jawel. 140 kilogram. En als ik me niet vergis,
is dat net zoals vorig jaar het containerrecord op naam van Matthias Kassen. Wow, doe er nog er wat bij. Er komt nog wat bij. Ligt er nog iets? Nee, volgens mij zijn alle gewichten eraf. We hebben niet meer. Zie, ja, altijd wel. Ik ga dat vanaf nu ook doen. Ik ga dat ook doen. Ja, een vergadering. Dat helpt. En je zou zeggen, hij is op zijn gemak aan het fietsen. Hij duwt 300 watt. Ja. Kleine hapering, Wesley. Hapering in het... Er zit iets in mijn oog. Sorry. Wat ik nu zie, is dat hij altijd ontwijkt op de fiets ook. Links, rechts, links, rechts. Hè. Er komt een slag. Up, up, uppercut. Een beetje achteruit. Dat hebben we ook al gezien. Hij gaat daar rechts zitten. Dus, jij zou een goede bokser zijn. Dus dat systeem, dat zit daarin. Hup, hup, links, rechts, up, achteruit. Ontwijken voor een uppercut. Oh man, hoeveel koffies heb jij gedronken? 7 al. Maar dat is echt vermoeiend. Is het waar? Ik ben eerder zo'n rustig persoon. Maar het is pittig om naast jou te zitten. Ik krijg direct hoesting om af en toe eens... Zie, dat is... Niet echt professioneel wat je hier doet. Nee, dat is belachelijk. Ja. Ze moeten nu toch ooit eens uit die container laten. Hoe lang zit jij hier al? Je mocht 's avonds naar huis gaan, weet je dat? Begint hier aan 16 km per uur. En we weten dat squash een zeer intensieve sport is. Zeer kort, zeer explosief. Dus ben ik toch wel eens benieuwd wat zij gaat presteren. Ik heb nog 2 jaar gesquashed. En dan begon dan een toog en dan zo'n kwartier zweten met andere dikke dertigers. En waar eindigde dat? Aan een toog. Ik heb eens iemand buiten West geslaan in een squashzaal. Met een raket? Nee, met mijn vuist aan bras. En waar is dat geëindigd? Aan een toog? Aan een toog waar dat is begonnen. Squashers lopen normaal niet ver, want dan zit je al snel tegen een plexiwand met je gezicht. Waar denk je dat het mekka van de squash is? Finland. Nee? Finland. Ja, dat lijkt mij zo'n volk dat zegt van ik ga straks aan de squash. Allee, waar is het mekka? Egypte. Echt? Een squasher heeft altijd een reserve squashbal bij. Die heeft ze op haar hoofd gemonteerd in die dot. Want niks is zo irritant voilà, om zonder squashbal te zitten. Nu, als kind heeft ze nog basketbal gespeeld en dat was lastiger. Dan moesten mama en de zus komen helpen. En op school werd er een beetje op neergekeken natuurlijk. En het is daarom dat ze is overgestapt van basket naar squash. Dat weegt minder en minder klachten. Kijk, zo'n spiermassa, Wesley, ja. Daar hangt geen vet aan. Nee, maar het is in het ritme komen. Dat is het moeilijkste bij de monkey bars. En dan het keerpunt. Hè. Dat is, Maar kijk, hij heeft ook enorme buikspieren om het lichaam strak naar beneden te houden. Jij weet wat dat is, Pedro, om strakke buikspieren te hebben. Absoluut. Come on, hè. Ik heb Nele. Er 2. Zijn squashers gewend om af te zien, Wesley? Ja, ik denk dat wel, hoor. En weet je wat je van squash altijd hebt? Is dat je gluteus maximus, die je eigenlijk zeer weinig gebruikt bij het afzetten, telken malen. Het valt nu wel op dat je een hologram bent, want ik zag je gluteus maximus niet. Oké. Okay. Maar vertel verder. Maar die doet altijd pijn de dag nadien. Je hebt gluteus dat maximus? Ja, ja, absoluut. Hoe kan je dat in het Nederlands zeggen, Wesley? Dat is een zeer goede vraag. De aars? Nee, Pedro. Staartbeen? Nee, Pedro. Wat beginnen met het fietsen en heeft haar handdoek daar al op het stuur gelegd. Dat is de fiets reserveren, want je moet maar van een proef komen en dat er iemand op je velo zit. En wat doe je dan? Nee, maar stel dat er iemand aan het fietsen is. Handdoekje leggen, voilà. Het is geen handdoek, maar een squashdoek. Ja, en ik zou zeggen, opletten voor het wiel, maar ja, het heeft geen wiel aan de voorkant, hè. Ja, Wesley, dat zou je nu toch moeten weten. Hoe lang zit jij hier al? Als ik ga squashen, ik kreeg altijd een handdoekje aan een toog om daarna mijn pintjes te kunnen drinken. Nonchalant begin, mag ik wel zeggen. Ja, 18 km per uur. Ja, ik ben begonnen op 18, maar ja, met die loopband tegen dat hij in gang komt, dan zit hij eigenlijk al een halve minuut ver. Maar 18 ging vlot. Momenteel spelend in Pinoquet Amstelveen. En dat ken ik natuurlijk, want daar heb ik gewoond. Wel vlak ernaast in Oudekerk aan de Amstel. Maar ik was heel vaak in Amstelveen. En ik moet zeggen dat hockey daar wel mega populair is. En deze man wordt straks ook mega populair, denk ik. Want hij ziet er natuurlijk heel goed uit. En vergis je niet, dit is een killer en een penalty-specialist. Hij is topscorer van de Red Lions.
Hij is een verdediger. Maar elke keer als er een strafcorner is en hij knalt hem binnen, dan gin tonic voor de maten die de strafcorner hebben afgedwongen. En wat deed jij voor maten die een penalty afdwongen, die jij kon binnentrappen? Wat kreeg die te drinken? Niks. Maar goed, je ziet zijn karuur en je weet dat hij golft. Hoe ver slaat deze man? Dat weet ik niet, maar hij heeft net iets gezegd, maar omdat jij erover praatte, heb ik niet gehoord. Wist ik, hij is zwijgen, want hij zegt iets. Zweetpolletjes. Benieuwd of hij zweethanden gaat hebben bij het golven. Dat kan het gevaarlijk zijn als zo'n stick wegvliegt. Ik zei het, zweetpolletjes. Stick vliegt uit zijn handen, ik zeg het. Dat kan toch niet? Maar je ziet wel dat hij kan golven, hè. Absoluut. Mooie interlock. Ja, ja. Genant. Had het even over jouw haardos in de jaren 90. Ja. Ik heb beter die handschoenen aangehouden. Voilà. Excuses weer al aan het zoeken, hè. Ja, maar dat is topsport. Busy, jij snapt dat niet, maar een topsporter die zal altijd naar iets zoeken. Ja, ik snap dat niet, inderdaad. Hij heeft er niet toch plezanter, hè. Ach. Wat is er plezanter? Ik versta al niet wat hij zegt. Ah. Denkt jij nu dat elke Antwerpenaar zo praat? Oké, Alexander, knal die eerste er maar in, jongen. Doe maar, een effe. Oei, oei, was redelijk geschrokken. Hij verschoot echt, hè? Ja. Huh? Het zijn de kiek, toch? Oeh, ik scheet die in het ruïne. Betere positie, lager bij de grond. Ja, maar het trilt, hè? Het geweer trilt. Ik kan zijn ogen niet geloven. Du jamais vu. Die denkt, oh, op de voer, in de Sikse voer, scheet ik je dat erin? Nee? Niet iedereen praat zo echt. Training of Balten. Training of Balten. Training of Balten. Tij. Hoe schrijven we dat? Tij. Tij. Niet. Weet je wat ik spijtig vind aan u, Wesley, wat je nu doet? Want ik ben ook een Antwerpenaar zoals Alexander. Ik heb het gevoel dat jij mijn stad een beetje uitlacht. En ik vind dat belachelijk dat wij onderling mekaars afkomst uitlachen. Echt. Als je maten zei, je blijft van mekaars afkomst af. Wat zei dat? Waar zei jij dat? Een hologram kan niet boeren. Die boeren allemaal. Natalia heeft geboerd, de wever heeft geboerd. Hij boert weer al. Tegenwind. Volgens mij is dat een vak op school in Antwerpen. Hè? Excuses zoeken. Mijn hologram zou nu kunnen zeggen... Is zagen een vak op school in Eindhoven? Maar mijn hologram maakt geen steden belachelijk. Maar ja, dat kan mijn toch niet... Mijn hologram zou nooit over Eindhoven beginnen. Dat kan toch niet dat er wind is in de container? Maar dat weet jij niet. Wil ook dit jaar de triple pakken met de Red Lions. Dus wil Europees kampioen, wereldkampioen en Olympisch goud pakken. Goed. De squashers willen ook altijd een triple pakken, maar dat is dan na het squashen. Dat is dan een toog. Dus boven de 200 en de Wesley betaalt mij een diner. Heb ik dat gezegd? Nee, dat moet ik je nog zeggen. Ik heb dat met hem afgesproken. Waar heb je afgesproken? Als hij over de 200 meter gaat, betaal jij hem een etentje. Maar niet ongerust zijn, ik heb iets goed gekozen, 3 sterren. Maar dat kan hij niet. Wauw! Oei, dat is niet recht hoor. Over de 200, dat kan toch niet, hè? 199! Nee, dat is nog geen 200, dat is goed. Nog maar één. We hebben wel een nieuw containerrecord, maar ja, goed, dat kan je. Nee, weer naast. Rustig blijven, Thomas, want ik moet zeggen, als hij soms een slag of een put mist, dan is het... Nee. Jawel, jawel, jawel. Maar dat is van metaal. Ja, maar deze man... Krak. Breekt die golfmateriaal af. Wie doet dat niet als golf? En dan lijmt hij het aan elkaar en stuurt het op naar u als cadeau. Ja. Ik vind het wel een knappe gast ergens. Ja, met die baard en zo, hè. Wesley, mocht jij nu niet per se heteroseksueel zijn, zou wij dan in aanmerking komen om met jou op een matras van Sleepy Original het beest met twee ruggen te spelen? Het wat? Inderdaad, Wesley. Val jij op deze man of niet? Hij geeft zich wel volledig hoor, nu aan het zweten. Als Florence, zijn dochtertje, gaat kijken later naar papa, dan zal ze toch fier mogen zijn. Net zoals jouw kinderen heel fier mogen zijn op jouw hemd. Hola. Oh, oh. Hey, Bart Jong, wat is dat? Ex-voetballer, dat is dat. Alleen, hij tuft niet op een andere speler. Dat moet ik hem nageven. Het is heel grappig, die 105 kilo... Hij viel heel vaak uit zijn boot.
toen hij overgeschakeld was op het water. Technisch niet van de beste. En kan je je voorstellen dat je dan effectief in het water valt. Wesley, je zei daarnet, ik ga iets grappigs vertellen. Wil je dat dan even doen? Zo sta ik inbrekers op te wachten s'nachts, maar niet per se golvers. Kijk naar de bal, Wart. Rustig, Dirk. Rustig. Dirk. Godverdomme. Jawel. Wat een kerel. Over naar Karel. Dat is mijn zinnetje. Over naar Karel. Ja, maar ja. Wes, ieder zijn ding. Over naar Karel. En we gaan over naar Karel.